Elke nieuwe vorm van activiteiten in het binnenland van Suriname zorgt voor een enorme uitdaging voor het milieu. Ook de huidige manier van agrarische productie is achterhaald, zei minister Marciano Dassai van Ruimtelijke Ordening en Milieu vandaag bij de opening van de Forest and Climate Conference. Volgens de bewindsman gaan deze activiteiten gepaard met een hoge graad van ontbossing, vervuiling en vergiftiging. Dit zijn de concessiegebieden in Suriname, waar er natuurlijk een grote kans is op ontbossing. Dat nu al gebeurt, vooral bij, dat gaat heel snel bij de illegale goudwinning, dat onze grootste driver is van ontbossing in Suriname. We zitten nog natuurlijk binnen een range van 0,05 en 0,08%, dat relatief laag is in vergelijking met de andere landen, maar het is een gevaar. Een van de grote veranderingen die climate change overal in de wereld forceert, inclusief in Suriname, is de geboorte van een transitie-economie. Suriname is vanwege haar internationale verplichtingen genoodzaakt over te gaan van een traditional economy naar een low-carbon, climate-resilient economy. En dit nogmaals gaat gepaard met vernieuwde technologieën, capaciteit en heel wat startkapitaal. Minister Dassai zei verder dat Suriname een indrukwekkende bosbedekking van 92,6% heeft. Het percentage wijzigt elke keer doordat de data wordt geüpdate om te weten als Suriname nog binnen die reeks zit. Maar in elk geval zijn wij in de wereld wel een land met most coverage. En niet alleen maar bos, maar ook zoetwaterreservoirs die behoren tot de grootste ter wereld. En dit versterkt de verantwoordelijkheid van het land om een duurzaam en verantwoordelijk milieubeleid te voeren. En deze plicht wordt bezwaard of verzwaard met de verantwoordelijkheid om de samenleving klimaatresilient te maken. Omdat Suriname met een relatief kleine bevolking van circa 600.000 burgers bijzonder kwetsbaar is voor de gevolgen van klimaatsverandering. Meer dan 90% van de bevolking, zoals ik heb gezegd, woont aan de kuststrook of in laaggelegen gebieden waar ook economische activiteiten plaatsvinden. De financiële uitdaging voor het uitvoeren van een verantwoord en effectief nationaal milieubeleid zal zich voelen omdat het land zich bevindt in een sociaal-economische crisis. De roep voor verhoogde productie van goederen en diensten als een van de meest fundamentele manieren om ons land uit de crisis te raken wordt steeds groter. Suriname heeft zich via de Amazone-coöperatie-verdrag, organisaties ACTO, gecommitteerd dat zij zullen meehelpen aan het beëindigen van ontbossing in het Amazonegebied rond het jaar 2030.